Ze wieren op zoek naar bijzondere sleerplakken. En dan het liefst in bijzondere en benamelijk historische gebouwen. En zo kwam het Hazenbedrijf Dromen aan het water uit bij de Oude Fjordtour in Haas. De Hazer ondernemer Carla Comello pacht het gebouw te Jerema Herman. Zou het oernaam van een particulier die het in 1998 kocht hier als vakantiehuis. Zonder een hotelkamer van maken is, rint het storm. Ja, hier is een grote belangstelling voor. Het is vanaf het begin is het al een heel populaire oornachtingsmogelijkheid. Want de Fjordtour die heeft wat een romantisch aura vanzelf. En dat loopt een hele grote meesten gewoon. En wat slipt in de Fjordtour krijgt een lieds maar luxe onderkom. Met een uniek uitzicht door de stad en door de haven. Maar die dit benauwd is voor hichters, kan misschien beter een oorplakje opziekje. Ja, het is wel heeg, maar als je binnen de trap omheen rent, dan is dat net zo verschrikkelijk indrukwekkend. Ja, het is wel indrukwekkend, maar net dat je dan echt die heegte zou sjuggen. Dus dat volgt het daar. Klanten gaan die towers krok? Ja, je hebt wel eens klanten die zeggen van poeh, dit is wel heeg. Maar het kan nog gekker. Naast de Fjordtour kan toeristen in Haas ook in een reddingsboot te landen. Die leidt in het centrum van de stad. Maar het vreemdste slierplak is toch wel de Oude Havenkraan. Met twee speciaal maken liften naar boven en dan sliepen, eten en zelfs douchen in de romp van de kraan zelfs. Ja, dat wie mijn man die op het idee kwam en doet er het zo uit. Toen dacht ik van nou, dit kan nooit wat worden vanzelf. Maar hij is het mooi naar de eigenaar van de Fjordtour en de reddingboot gegaan. En die zei van nou, dat liep hem ik wel een mooi idee. Dus bezocht. En het is heel goed geslagen om de sfeer van de kraan gewoon intact te houden. Goedkoop is het net, een nachtje in de kraan. Meer dan €300 per nacht. Maar er zit wel wat in hoor. Zo kun je eigenlijk zelfs de kraan draaien litten. En dat kan zelfs de eigenaar net litten. Ja, dit vinden mensen wel heel mooi, hè? Dat ze het zelf draaien kunnen. Ja. En het is echt mooi nou, als je bij ondergaande zinnen, als je dan onder zit en je zet hier het venster op een ondergaande zinnen en dan komen wat bootjes voorbij. Nou, dat zijn prachtige shots vanzelf, nou. En jongens op een stad, maar die jachtjes on, dat is echt prachtig. Zit je jezelf nooit wel eens heen? Nou, af en toe dan sliepen we hier wel eens even. Dan, dat is wel heel mooi, nou.